De volleybalvrouwen van Snits kunnen voor het eerst in 23 jaar weer kampioen van Nederland worden. Dan moet er van een juni in Almelo woen worden van Eurospet. De speelsters binnen van een medium kwartier in een afzet. Nog één training, even eten en dan knallen. Eigenlijk begint het avontuur op het moment dat we de bus instappen, de auto instappen en richting Almelo gaan. Dus het is niet dat ik nu aan het aftellen ben. In principe is het avontuur nu al begonnen. Maar ja, 6 uur, dan begint de pot, hè? Dan moet het gebeuren. Nou, we gaan straks naar Almelo toe en trainen we nog een uur. Even voor het balgevoel, even een beetje pasen, een beetje losrennen. Want we zitten natuurlijk eerst nog even in de auto en dan moet je dan nog even eten en dan kunnen we beginnen. We zijn vooral bezig met vandaag hoe kunnen we ervoor zorgen dat we deze wedstrijd tot een goed einde kunnen brengen. En ik heb het gevoel dat we wel gefocust zijn. Tuurlijk is er spanning, maar gezonde spanning. En dat heb je nodig om goed te kunnen presteren. Dus wat dat gaat, gaan we natuurlijk vol goede moed vandaag die wedstrijd in. Ja, er zit weer een stukje historie van Snits aan te komen. En dat zit bij die woord in de familie, hè? Ja, mijn moeder heeft een aantal kampioenschappen meegemaakt van Sneek, ja. Klopt. Wie de laatste in 92? Ja, maar dan ben ik geboren, dus toen was ze er niet meer bij. Maar daarvoor heeft ze wel volgens mij 5 kampioenschappen meegemaakt. Dus de orkest die traditie een generatie verder scoren. Ja, dat zou heel mooi zijn, ja. Ja, dat is wel bijzonder, denk ik.